Is het Joet extra druk op deze laatste dag van het jaar? Ja, de laatste dag van het jaar is het altijd druk. En dan horen we uitverkeer en acties en dat soort dingen. Daar komen de mensen op aan. Wanneer ben je begonnen met de verkoop van vuurwerk? We houden altijd Facebook-acties. Daar beginnen we mee. En dan houden we de voorverkeer. Die is hartstikke goed geweest. En de tweede dag los verkeerpje. En dat is dit laatste dag. En wat verkeert het best? Ja, het is heel verskaard. En dit is de grote trend. En dan ben je echt de grote boxen die in kroon steken en heel prettig vuur. Maar ook de liedspul, een lospul, pijlen, ja, eigenlijk alles. En wat voor leeftijd kom je van? Bent het vooral ouders helden? Heb ik wel jongeren die vuurwerk helden? Ja, ik ben meestal ouderen en ik wil mijn jeugd, maar dan ben je onder begeleiding. En qua veiligheidsmaatregelen, lees je hem daar ook vanuit van briltjes of oren ding? Ja, we houden de gratis briltjes bij Veiligheidsland hier erbij. En wat is jouw lievelingsvuurwerk? Ja, als je zelf leven voor de grutteren, dat is het mooiste. No? Eén keer ondersteken en prettig vuur, maar dat is ook weer duurder in prijs. Ja, Dus je hem gewoon wat afknallen? Ja, we zullen het best hebben doen. Verrassend dichtbij. RTV